Goeie en welkom bij het muzikale Dwarsplein van Friesland. Je hoort mij optredens van de Utrechtse band Caspar Bauma. Ze halen je linken met Friesland. Daarna is er nog een optreden van Heid en Zoon Henstra. En het verhaal van de stel Frieske rappers 058 toen. Nu al jaren, al sinds wij kinderen waren. Ik was meteen van slag, toen ik jou voor het eerst al zag. Maar de tijd die was gekomen, en jij vertrok, maar bleef in dromen. Maar toen ik jou weer tegenkwam, er werd mijn hart opeens weer warm. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Jij hebt mij geluk gebracht, zoiets had ik echt nooit verwacht. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Je bent voor mij die ene meid, al sinds onze kindertijd. Ik wou geen tijd verliezen, hoopte dat jij voor mij zou kiezen. Zoals jij naar me keek, werd mijn hart opeens zo week. Ik zie jou in al mijn dromen, na al die jaren bij me komen. Jij bracht mij zoveel geluk, en nee, ik kan toch nooit missen. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Jij hebt mij geluk gebracht, zoiets had ik echt nooit verwacht. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Je bent voor mij die ene meid, al sinds onze kindertijd. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Jij hebt mij geluk gebracht, zoiets had ik echt nooit verwacht. Want jij bent mijn ware liefde, je bent voor mij de allerliefste. Je bent voor mij die ene meid, al sinds onze kindertijd. Je bent voor mij die ene meid, al sinds onze kindertijd. Ja, wat een heerlijk begin hè, van deze nieuwe aflevering van Noorwien, Trines Henstra. Zijn zoon Klaas, die zal aan zijn grote hit hier jongen. En ze zullen meisje beiden nog optreden. Centraal toch een beetje op achtergrond staat Paken Rommie. Ja, die kennen van mij al natuurlijk wel. Goed, ik ben blij dat ze er binnen, de Henstra's. Maar ik ben blij dat Caspar Baum er is. Intrigerende namen. Eigenlijk officieel komen ze uit Utrecht wij, maar de jongen kwam vaak in Friesland. Sterker, hier een hele mooie muzikale vriendschap met Ernst Langhout, die helaas net maar onder u is. En de drummer komt ook nog uit Ljouwerdijk. Het is een beetje jaren 80 muziek, maar wel even van no. Caspar Baum, live in Noorwien. Like this, sky is gray,
measure of time. Beyond no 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 measure of Caspar Baum, nieuwsgierige naam. Ik zeg straks geen vrije wedstrijd die wij ha. En het nieuwsgierige verhaal natuurlijk met de vreunskip met Ernst Langhout. Ja, helaas, fantastische muzikant. Een geweldige kerel die er helaas net meer is. We beginnen met een bijzonder verhaal. Stel Frieske rappers, meestal bij ze solo dwaande, maar die vonden elkaar in een muzikale vreunskip. Ja, wat hadden ze die? Ze zijn naar eerst Grensgang, maar net alleen aan de rappers. Stel producers erbij, maar ook Biggie Leaks Heitje. Die komt gewoon uit de popmuziek bij. Met zijn zoon hadden ze er een prachtig mooi project voor maken. Daar in Grensland. Een soort screwkamp. Nou, reden genoeg om ze uit te nodigen voor een mooi interview. Want ze gaan een album uitgebracht en ze zijn er nog volle meer van plan. Maar die nieuwsgierige namen ik trouwens. 058. Ja. Ja. Een nieuwe track, we blijven gaan, dus daarom tape ik dit. Maar je ziet me vaker dan de tassen van de Basic Fit. Ik ben creatief, net als mijn homies, ja we leven dit. Ik begon opnieuw, zag voor de tweede keer het levenslicht. Zoals denk ik na die hele reis is een belevenis. En waar ik ga, dat wordt bepaald zodra ik wegen vind. Mijn naam is Jan-Willem Poelma, Polier is de naam. En ik ben onderdeel van 058 toen. Ik ben een van de 3 rappers. Daarnaast hebben we nog Quo als MC en Himstrovski. En nog een vocalist, dat is Heitse, die zien jullie hier. Er is een deel niet meegekomen, maar we zijn 7-koppige monster zijn we. Met daarbij zien jullie hier Vintage, die maakt beats onder andere, Heitse die zingt. En we hebben daar Crisis, die heeft het leeuwendeel van de beats gemaakt van onze plaat Resultaat zonder plan. En Max Swish, die heeft ook een beat afgeleverd en die doet de mix en master en zo allemaal. Maar ik ben dus Polier, een van de MC's. Wat is dit voor verhaal? Is dit een project of een titel? Listen eens uit, wat is dit? Wat wij doen, eigenlijk is het uit een leuk idee begonnen. Wij zijn ik denk 1,5 jaar, 2 jaar terug zijn we ook bij jou geweest met Polier en Quo. En toen hebben wij 2 jaar keihard gewerkt aan een album Nu of Nooit. En daarna hadden we eigenlijk wel de behoefte om niet meer zo heel lang na te denken over muziek maken. Maar gewoon met jongens samen te komen en gewoon te maken. En wij zijn vanuit een appgroep hebben we bedacht van we gaan op schrijverskamp. En toen hebben wij een hele mooie boerderij hebben we gehuurd in Oost-Groningen. Gerund door iemand die helemaal fan van Mongolië is. En met een prachtige joert in de tuin. En daar hebben wij 3 studio's neergezet. En hebben wij in een weekend hebben we 11 nummers gemaakt. Verre van stapvoets komen naar je stap toe. Spit de hitte in de boef, 058. Yeah, sneller dan stapvoets komen naar je stap toe. Opgepast voor rattengif in de red race. Kom als muizen plagen voor cheddar, jullie leven als melkvee. Rappers zijn rijp voor de slag, trekken zich terug als black space. Toon alle hoeken van de ruimte als ik jou de les lees. Van underground naar uppercut en overal. 1 mas met 101 bars, ik lijk een overtal. Je wordt gekegeld door mijn slag, net als een bowlingbal. Spring niet van de lucky strike meer als ik ben Richard Hiemstra, Himstrovski. En de rapper van deze fantastische boyband. Dus dat is het. Normaal gesproken een solo-artiest, maar nu dus in het collectief aanwezig. Doen even de boyband. Wat is het voor een gevoel verder? Of is het de next boyband? Kun je samen? Nee, dat denk ik net. Ik denk dat het eigenlijk een soort een groep van vrienden bij elkaar is die heel veel plezier in het maken van muziek. Ik denk dat dat heel erg de spirit is in deze groep en dat dat heel erg omslaat. Toch een grote groep. Hoe vind je elkaar? Het gaat mij wel vrij makkelijk hoor, eigenlijk. Ik heb natuurlijk in het verleden wel in een groep zitten met 2-3 man. En dat wie van mijn gevoel wil vrij lastig om het eens te worden. Maar wat Jan-Willem eerder ook al zei, we hebben natuurlijk meningsverschillen. Maar we komen er op een of andere manier altijd wel uit. En meestal is dat het resultaat is wel dikke prima eigenlijk. Soms is het geloof, vele dingen gaan niet op. Ik heb dingen om mijn chest, ik heb dingen om mijn borst. Ik doe dingen om mijn best en alsnog zie ik de kort. Ik heb dingen
geschoren, mijn snor hangt op de lip. Vieze vlekken in mijn kleding, vele druppels op mijn drip. Vieze knuppel in de broek, ik beland nog in een dip. Bijna niks krijg ik gedaan, vele dagen doe ik niks. Pizza slice, puut patat en een zakje chips. Mijn naam is Koweho, alias Quo, dat is mijn artiestennaam. Ik ben een van de MC's, een van de rappers van de crew 058 toen. Ik ken die vrij lang, er was al een heel propageerwerking en projecten achter de recht. Maar Ja. vertel, wat is deze? Kun je het eens uitlezen wat dit in hoort vandaag? Ja, zeker weten. 058 toen is begonnen vanuit de schrijverskamp in februari vorig jaar, dus 2025. En ja, we hebben allerlei mensen bij elkaar gebracht die ik wel kende. En waarvan ik dacht van, ja, dit is een hele mooie samensmelting van mensen die elkaar kunnen prikkelen om muziek te maken. En ook waarbij de kans ontstaat dat mensen met elkaar gaan samenwerken die normaliter niet met elkaar samenwerken. Er is geen leider, er is geen volger. Het hangt er heel erg vanaf wie eigenlijk begint met een project. Nou, en wie sluit er als eerst aan? Bijvoorbeeld het eerste nummer van het album, Check In. Nou, Chris had een beat gemaakt, ik sprong gelijk in. Ik had een tekst al illegaal in de auto gemaakt toen ik onderweg was naar Oost-Groningen. Nou, die nam ik op een half uur nadat we echt waren ingecheckt in de Airbnb. En dan komt Jan Willem erachteraan en daarna komt Richard erachteraan. En zo ontstaat er een track. En zoals Richard al zei in een andere kamer, dan wordt er door Vincent een beat gemaakt. Nou, en daar spelen we dan op in. Dus in ieder geval, iedereen kan leidend of volgend zijn in het project. Mijn wieg die stond diep in de frisse wouden, waar ik al vroeg met de radio mee zong. De traan die ik zag in mijn vaders ogen, begreep ik niet, daarvoor was ik nog te jong. Later vroeg hij, ga jij een stuk mee rijden? Dan laat ik zien waarom jij mij zo diep laat. Daar bij het graf van de stem van de wouden is de zanger in mijn pas echt ontwaakt. Ik zing zo graag de liedjes van mijn opa, maar ook die van mijn vader en mijn oom. En als ik die zo voor het publiek mag zingen, dan leef ik mijn eigen jongensdroom. Zo blijft de trein uit Memphis altijd rijden. Zoek mijn geluk achter de horizon. Zo zal mijn opa nooit voorgoed verdwijnen. En ga ik door met wat hij het beste kon. Ik zing zo graag de liedjes van mijn opa, maar ook die van mijn vader en mijn oom. En als ik die zo voor het publiek mag zingen, dan leef ik mijn eigen jongensdroom. Zo blijft de trein uit Memphis altijd rijden. Zoek mijn geluk achter de horizon. Zo zal mijn opa nooit voorgoed verdwijnen. En ga ik door met wat hij het beste kon. Zo blijft de trein uit Memphis altijd rijden. Zoek mijn geluk achter de horizon. Zo zal mijn opa nooit voorgoed verdwijnen. En ga ik door met wat hij het beste kon. En ga ik door met wat hij het beste kon. Ja, machtig nummer. En dat van Klaas Henstra. Dan denk je bij jezelf, Henstra. Dat klinkt toch niet? Ja, dat klopt.
Trinus. En die gaan we aan het begin van het programma zien. En aan dus een meisje beiden ik nog een noemer. Dat is toch een fantastisch verhaal, no? Heid en zo'n meisje beiden op een paard. En ik moet zeggen, de klaar zijn jongensdroom. Dus een dikke hit op dit stuit onder het worden op Spotify. Dus ja, reden genomen, ze is even nu te nodigen. Heren, welkom. Ik ga even tussen je staan. En we zien, je bent hartstikke kop grutter dan hè? Ja, wel haast, ja. Ja, ik ken er ook niks van nog, sorry. Dus, Hoe grutsk is Trinus? Ah, het is geweldig, toch? Ja, wat zijn jonkie doet? 15 jaar. Ja. Ongelooflijk. Ja. Ik ben haast 50 en ik ken het net. Hij lijkt mij helemaal net jongen. Ik geloof gewoon niet goed jongen. Maar wanneer kreeg bij hem trof van, daar zit wel wat in. Nou, eigenlijk al heel jong, hij zong altijd. Maar hij woe eigenlijk nooit. Nee. Dus ja, op de laatste keer hier een feestje. Zei, nou, Klaas, lekker het even jongen. Ja. Hoi, wat centen op de tafel en hey, dit wordt hem. Ja. Maar nee, hij woe net. Nee. Nou, een paar weken later weer bingo. Ja. Dan giet het vol. Ja. Wat toch is het? Ik doe het gewoon eens een keer. ja, ik dacht, ik moet er maar eens mee beginnen en hoop je dat ik krijg zo wel eens heid, hè? Ja. Nou, dat is een prachtige stem, man. Nou, dankjewel. Ja. Hey, jongensdroom, wat is het verhaal daarvan? Want het is een prachtig verhaal, hè? Ja, het is een beetje in orde van spaken, hè? En nou ja, Pakerommie. Paken Rommie en uw heid en uw oom het zeert, die komt er ook in voor. Ja. Dus ja, zo weet het. Beetje. Als je dan nog bemoeit met zo'n tekst of met de muziek, of is dit gewoon de eerste, ik show wel wat er van komt? Dit weer ook de eerste, ik zie wel wat er van komt. Ja. En Marcel, die hier toevallig een heel goed Marcel idee. Smit, hè? Marcel Smit, die hier een heel goed idee hierover. Dus dat mag voor de man. Ja. De eerste kans en die had ik voor het pakt. Dus Het is een prachtig nummer. nou, dankjewel. Ja. Moest er lang over studeren, of moest dat al lang instuderen om dat nog een beetje knap te doen? Hoe werkt dat bij een zanger, zeg maar? Ja, nee, dat noemen we eigenlijk klaar en het zit er heel gauw in. Dus. Ja, hè, is gauw textueel, ik wil in de holen. Ja, dat kwam wel goed. Ja. En 200.000 views al op Spotify, man. Ja, bliksem, het best. Ja. Krijg je protte reacties? ja. Oeral, ik bij dat, ik ben er hartstikke wiers mee. Ja. Maar goed, ja, hij begint te jong. En dan maakt hij maar heid mee dus. Ja, wist. Ja. Nou, mooi, het kent toch? Ja, wat hoe is mijn ding carrière? Ja, razendroken. Dus, Wees hartstikke een weekend thuis, dacht ik. nee, ik ben nooit meer geen tussen. Nee, maar hier inmiddels ook al niet meer. Dus ja. Geen maatje met je beiden op paard. Een pruttenwol, ja. Ja, maar zul je ook nog maar 15 jaar vanzelf vinden. Dus zes ik altijd met vervoer. En ik heb ons meer dingetjes gekregen, maar we verder voort. En ja, dat wordt alweer moeilijk. Ja. Maar ik leg ja, alle tijd nog. Dus Maar wat een talent, hè? ongelooflijk. Ja, prachtig. Juist nog onderwijzings, juist tips, of hij is al 4 genoeg? Wie doet nog eens om? Je zegt nog, hij kan beter zo. Ja, hè? Ja. Oh, dat was lekker aan geweest, man. Oh, dat valt hij, hè? Maar hij is zangles, hoor. Nee. Maar dat is de bedoeling aan wel. Ja. Nou, ik kan me voorstellen, staan echt was die werker van mij trouwens? Dat is de Of is dit bedoeling. even tijdelijk een opvlieging? Nee, dat is de bedoeling wel. Ja, en ik vind het makkelijk om te doen, dus dan moeten we daar een tros zetten. Maar ja, goed, dan mag het een beetje op die stem passen natuurlijk. En dan komt het ook op techniek hoor. Ja, daarom. We zullen maar een zanglesje in, dacht ik. Ja, want hoe hast u het leerd? Net. Net. Gewoon in de kroeg. Meisjongen, met Meisjongen. en zij is langzaam een beetje gingen. Dus ja. Wat hast u het bord oors jongen in dat opzicht? Nee, wat dat betreft, ja, Oostjoen weet ik eigenlijk net. Ik was in een heel genre bezig vanzelf. En toen ik begon, wie het Engelstalig. Together met mijn broer. Toen de Night Brothers nog. Country muziek. Long time ago. Ja, echt wie 30 jaar geleden. Ja. Tijd flit, hè? Ja, aldraast. Ja. Maar dit wordt een serieuze carrière, joh. Ja, nou, dat mag ik. Mooi het ze ken. En hij vindt het nog mooi, maar hij de paard, denk ik. Hè? Nou, nog wel. Ja, maar de kist. Komt er binnenkort weer wat verduurd? Want ik moet die vrij has een planning, maar dat zit vast net ha. Maar komen er weer nieuwe singles verduurd of niet? Als het goed is wel, in april dan komt Jongensdroom in het Fries. Oh, dat is helemaal in het Fries. Dat is helemaal in het Fries, ja. En nou ja, wat er daarna nog komt, dat maken we nog maar even zien. Maar Was de Marcel meer noemers letter? Of zei ze, wil ik wel mijn oren werken nog? nee, dat is de bedoeling al. Want dit is zo'n succes, dan maken we maar op trots zetten. En komt er meer van die nog uit? Zeker. Marcel had ik nee van mij gekregen. Dus ja, dat mag ik nog Voor het even. hofleverancier, serie. Ja, maar die jongen doet het goed. Dus ja. Ja, je moest het mooi noemen. Ja, daarom. Ja, we hadden het nog een keer uitvoeren en ja, het werkt mooi. Ik met de techniek van Martijn vanzelf. Die rijdt er ook mee. Ja, mooi man, goed. Beide even solo doen, maar ja, ik let ze net in, want dit is een mesje beiden. Ik vind het fantastisch dat ze er binnen. Heid en Zoan Henstra, live in Noorderwien. Smile, an everlasting smile.
A smile can bring you near to me. Don't ever let me find you down, 'cause that would bring a tear to me. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Talk in everlasting words and dedicate them all to me. And I give you all my life. I'm there if you should call to me. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La la. This world has lost its glory. Let's start a brand new story now, my love. You think that I don't even mean a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. It's only words, and words are all I have to take your heart away. Ja, mooi ook. De familie Henstra hier even over de vlier. Zoon en Heid, geweldige stem. En mooi dat ze zo'n succes had. Goed, ja, dan heet toen Nederlandstalige muziek. De band die hier, dat is even uit een oren wereldwijd. Ja, ik associeer een beetje met de jaren 80 en toch wel weer van deze tijd. En als zeker op de namen, dan ja, komt het net heel vier. Caspar Baum. En volgens mij hebben ze hetzelfde toch, maar ik ga er even heen. Heren, welkom. We beginnen de zanger Ernie Green, is het toch? Zeker weten. Ja. Waar komt die naam vandaan trouwens, Caspar Baum? Wie heeft die bedacht? Ja, dat is een samenstelling van de naam Caspar Hauser. Dat is een historische figuur die zijn eerste 17 jaar in een keldertje is opgegroeid. Nooit daglicht heeft gezien en op een gegeven moment de wereld in is gestuurd. Heel verhaal is een literaire... zoek het gewoon even op internet op. Caspar Hauser. En voor het huis waar hij uiteindelijk terechtkomt en opgegroeid is, daar staat een boom met een beeld van hem. En Caspar Hauser, de band bestond al. Dus hebben wij daarvan Caspar Baum gemaakt. Hoe kom je erop? Hoe kom je erop? Hè? Ja, corona. Wat had ik zak te doen, joh. Ja, en heel veel bier zeker. Ja, paddenstoelen misschien. Paddenstoelen erbij. Ja, ben ik even. Stel even maar dat werkte niet, want dat was hier in Friesland. En dan werden die koeien hier op de een of andere manier onder. Ik weet niet wat die paddenstoelen... Wij hebben hier heel andere paddo's. Ga maar op. Hey, stel even de band voor als je wilt. Ja, dat is Paddo Rempen. Ja. Nee, jongens, geen grapjes. Ja, nou... Erwin Raasveld op de bas. En all the way from Jouwert. Jawel, daar zit hij. Jelmer de Haas. Dat is nou wel lief aan, hè?
De Haas, die loopt hier ook nog eens door het weiland. Hey, hoe hebben jullie elkaar gevonden? Op het internet natuurlijk. Nee, ik weet niet eigenlijk. Hij kwam als eerste met een andere bassist nog ooit in de coronatijd om te gaan jammen. Ja. Was het in de corona of zelfs nog voor? Voor zelfs. Het was gewoon een jammen in mijn studio. Ik heb een studio in Utrecht. En uiteindelijk waren we met z'n drieën toen. En toen kwam in de zomer, maar toen was het ook corona. Toen was corona, toen wilden we een plaat gemaakt. Toen hadden we zoiets, nou dan gaan we gewoon een plaat maken. Want ja, er waren geen optredens meer, geen studiowerk meer. Dus er is een plaat gemaakt. Ja. En daarna hadden we zoiets van, nou, dan moeten we er een bandje van maken. En toen is de andere bassist weggegaan. Toen kwam Erwin en daar hebben we de volgende 2 platen meegemaakt. Dus we hebben er al 3. Ja, en jullie laatste plaat, die heet Groenland. Zeker. Hoe kwamen jullie op Groenland? Want jullie zijn een Engelstalige band. Nou, onze eerste plaat heet Vuurland. Ja. En dat is de naam van de studio waar Ernst voor ons en voor heel veel andere bands... Dus dit was een beetje een logisch vervolg op... Nou nee, het was eigenlijk een soort van toeval. Eigenlijk. We zochten inderdaad... Ja, jij weet het. Ja. Het heet Green, Ernie Green. En het zijn Ernie Green liedjes die we hebben verbasterd naar Casper Baum. Ja. Ja. En dus Groenland. Green, Ernie Green, Groenland. En het was een beetje... Nou, het kwam toevallig goed uit dat er gedoe was. Maar dat kwam pas later. Want volgens mij had Trump net 2 nummers gehoord of zo. En toen had hij al zoiets, ik moet dat Groenland hebben. Maar ja, die ministers van hem, die denken natuurlijk... Groenland, die kijken meteen op de kaart. Maar die wisten helemaal niet dat hij gewoon onze plaat bedoelde. Het is mijn type ook, hè, die Trump. Ja, inderdaad. Daar kunnen we uren over lullen. Die Trump moet eens een keer aan de paddo's. Dat zou maar... Die zou wel... daar wil ik wel. Zou die heel erg van opknappen. Ja. Melania. Hey, Ernst Langhout. Ach, ja. Die ken jij, die kwam je wel eens, hè? Ik moet een kippenvel uit zeggen. Ja. Oude vriend van vroeger. Nou, we missen hem hier nog steeds. In alle opzichten, fantastische kerel, muzikaal. Hij was natuurlijk heel belangrijk voor de Friese muziekwereld. Maar je kwam wel bij hem thuis, geloof ik, hè? Ja, veel. En ik ben ook met hem nog in Duitsland geweest. 2 weken lang in Potsdam. Met kansloze jongeren muziek gemaakt. En we hebben samen een liedje opgenomen. Duel heet dat. Het staat ook nog wel op een van zijn platen. En ik kwam vaak op de boerderij. We hebben samen op het podium gestaan. Veel liedjes samen gespeeld. Wat een gemis, hè? Wat een gemis, ja. Toen die boerderij ging, had ik al zoiets van... Oh. Weet je, ik denk, Ernst natuurlijk oude dag. Lekker nog een beetje genieten als een oude kat in zijn stoel. En ik is dat die hele boerderij weg. Dat was pijn. Ja, dit is gelukkig weer half opgebouwd. Maar ze zijn ermee bezig. Maar jammer dat Ernst het zelf niet meer ziet. Hey, wat gaan jullie doen met deze band? Spelen natuurlijk. Komen er meer platen? Wat zijn de ambities? Nou, ik denk allebei. Ja, gewoon lekker lol maken met z'n allen. Zeker, ja. We hebben een eigen studio ook, dus daar repeteren we ook. Dus ik denk dat we nu zo langzamerhand... We zijn een beetje bezig de live set een beetje op orde te krijgen. En we gaan gewoon weer een volgende plaat maken. Dat is toch lekker, man. Ja, lekker, hè? Ja. Goed. Hij zit wel op streamingsdiensten. Groenland, Greenland, of ja, Greenland, hoe is het meneer worst. Een heel vaag verhaal, maar helemaal niks. Het komt wel hoort, zeker ik met de namen van deze band. Ik vind het een beetje heerlijke muziek eigenlijk. Dus dit is het, live in Noorderwien. Casper Baum. everything
een beetje rock, een beetje punk, alles wat trochelkoor. Een beetje jaren 80 en een beetje van nu. En dan kom je bij deze band uit. Dan gaan ze nog een nummer hier in de studio. Het zit er haast op, deze aflevering van Noorderwien. Leuk dat je er even bij wist. We zijn er alle werkdagen tussen 6 en 7 op de radio. 24/7 op internet. Vooral op Facebook, Instagram en youtube.com/Noorderwien. En natuurlijk nou op televisie. Elke Woensdag en Snijdeman de Verhelling. Dit is nog een keer. Caspar Baum, live in Noorderwien. Darkness surrounds us and brittle brains we are. Nothing can stop us from falling from a star. Yonder only sky, blank spots in our mind. Spirits are crying an endless aching wide. Living's appealing for nothing seems worth to try. Yes, I'm doing fine. All this lies behind. Falling, sometimes I feel like I'll leave it all behind. Dust on my lungs and black smoke around my mind. Under only skies, blank spots in our minds. Little by little I stumble to your door, leaving the dust of my failure